The Mennonite Low German language. Plautdietsch. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Welkom. Hallo. Guten Morgen. Marius. Guten Tag. Guten Tag. Guten Abend. Genovis. Ha ein schöner Tag. Fein. Dankeschön. Dort ist fein die Kante leeren. Kein Problem. Wat deest du? Wat doen je? Wat doe je? Ich weet nicht. Ich kann die nicht verstehen. Kannst du ein bisschen sachter reden? Mir fehlt mein Geld. Ich sie verbessert. Zu der rechten Seite, zu der linken Seite, vorwärts, glücklich, bitte ich. The parable of the prodigal son. Dan zei hij ook, een gewassen man had 2 zoons. En de jongste zei te zijn vader, Vader, geef mij mijn poort vom oor goud dat mij treft. En hij deelt aan zijn goud aan. En dat deed ook niet lang, dan pakt de jongste zich alles op en reist weit van huis in een vreemd land en vermagelt zijn goud der zijn willet leven. En als hij er niets meer houdt, kwam de grote hongersnood in dat land en hem fehlt het aan alles. Dan ging hij en vermeed zich bij een landesberger en die schickt hem nog stap de schwien te heiden. Hij wordt zich al jaren de muur met afgeschoten gepakt hebben, die de schwien vreten, aber keiner gef am die. Aber als hij te bezinnen kwam, zei hij te zichzelf, hoeveel je meide arbeider haft mijn vader, die genoeg brood en zum eeuwigen hebben, en ik moet van honger omkomen. Ik wil mij opmerken en om mijn vader gaan en te hem zeggen, Vader, ik heb je in den Himmel ook je in die gezündigt, en zie het niet meer wird dien zijn te heiten. Laat mij einer van die ongenomene arbeider zijn. En hij ging daarop los en kwam naar zijn vader. En zijn vader zag hem al van weit aufkomen. Am jammer dat over zijn zeen, en ran damit jegen, vout am om en geef am een kus. Dan zei de zeen te am, Vader, ik heb je in die ook je in den Himmel gezündigt, en zie het niet meer wird dien zeen te zijn. Aber de vader zei te zijn knecht, bringt hem al dat beste kleed her, en tragt hem dat aan. Neem zijn hand en streep hem een ring op den vinger, en bring hem schouw aan te trekken. En bring en je maast het kalf her en slacht dat. En dan wil we eten en vrouw zijn. Dan desalniettemin zijn we dood en is zum leven gekomen. Hij weer verloren en is gevangen worden. En ze vangen aan vrouw te leven. De oudste zijn aber weer op een stap. En als die noden om huis kwam en de muziek hier en zag voor ze dansten, roept hij zich een knecht aan en vroeg aan wat er verging. Die zei te hem, dien broeder is gekomen. Dien vader heeft dat mastkalf geslacht, wil hij hem gezond waterhaft. Dan wie de oudste zijn dol, en wil niet in gaan. Dan ging de vader uit en pracht aan hen te komen. De zijn aber zei te zijn vader, kijk mal, al deze jaren heb ik die gediend, en zie die niemals je aangewast, en du hast mij niemals een bak gegeven dat ik met mijn vriend kon een hurendag leven. Aber sobald aus dieser dien zeen kwam, die dien goud met huren vermageld heeft, hast du voor hem dat mastkalf geslacht. Hij aber zei te hem, mijn zeen, du bist immer bij mij, en alles wat ik heb is ook dient. Dat is toch ganz am Platz, dat we een vrouwendag vieren. Dan dien broeder weer dood en is zum leven gekomen. Die weer verloren en is gevangen.